Voordrachten van Erwina H. alias Bina Jones, The Movie Part 2. En hier ga ik dus beginnen in deze video met een brief van Jan Rot. En ik was wel heel blij met deze tips, alhoewel ik er niks mee heb gedaan. Maar je kan altijd nog later er wat mee doen. Nu ik hem overlees, de brief, denk ik, was wel erg handig, de tips. Waarom heb ik niet geluisterd? Maar oké, soms zie je dingen later in dan makkelijker zou zijn. 23/3/1993 schrijft Jan Rot. Beste Erwina, twee tips. Dit stuurde hij terug dus nadat ik hem songteksten had gestuurd. Twee tips. 1. Beperk je tot je eigen taal of zoek een Engelse corrector, want je Engels stikt van de fouten en onmogelijkheden. Dat weet ik, dat klopt. 2. Als je iemand voor je werk wil interesseren, stuur dan hooguit 3-4 hoogtepunten. Bij gebleken interesse kun je alsnog meer sturen. Alinea. Zelf kan ik met je teksten niks doen, maar heb dank voor het in mij gestelde vertrouwen. Met vriendelijke groet, Jan Rot. Netjes. En heel aardig dat hij antwoord geeft. Dat doen ze niet allemaal, hoor. Oké, en dan nu een briefje dat ik kreeg van Jack Spijkerman na het toezenden naar hem van drukwerk van eigen hand. Beste Erwina, om mensen ongevraagd drukwerk toe te sturen, dat kan nog, maar erbij zetten dat je, als je er niks mee doet, dan alles terug moet sturen, gaat echt te ver. Ik heb niet om je teksten gevraagd, maar je wil me wel dwingen om alles weer in een enveloppe te doen, een postzegel te kopen en naar het postkantoor te gaan. Dat lijkt veel, dacht veel, op de firma Riedersteikers, die half Nederland ongevraagd allerlei boeken toesturen en als je ze niet wilde, terug moest sturen naar Riedersteikers. Foutje! Of stuur kopieën van je tekst naar wie je dan ook wil, maar hou het sympathiek, verplicht niemand iets. Bovendien, er bestaan niet voor niks stickers die op de brievenbussen zitten waarop staat geen ongevraagd drukwerk. Overigens, ik kan met je teksten, ik kan niets met je teksten, maar dat moet je niet weerhouden door te blijven schrijven. Eén ding snap ik niet. Hoe kan iemand die nou kritische teksten, maar ook reliepop schrijven? Dat is broodschrijverij. Daar komt meestal oppervlakkig iets oppervlakkigs uit. Zoals Hazes, Gordon, Timmermans enzovoort. Schrijf vanuit betrokkenheid, dat levert meer op. Qua mooi dus. Groet, Jack Spijkerman. Ah, toch lief. Ik ga nu geen brief voorlezen, maar een gedicht van eigen hand. Dit wordt dus een voordracht. Lees lekker mee. U kunt dus lekker meelezen als u in het scherm kijkt. Dat zal ik er even bij zeggen. Snowy. Dat is de hond die je scheet laat. Snowy maakt me niet aan het lachen. Oké. Daar komt het gedicht. Drie kleine tekkeltjes in het bos gingen eens even lekker los. Toen kwam de baas en was het uit met de pret. En gingen ze alle drie heerlijk naar bed. Nou, okido, het was geen bed, maar een mandje. Oeps, blooper. Opnieuw, komt-ie. Ik ga nu...
De vriendschap van een hond. Bij uitzondering in deze clip één voordracht van een gedicht van een ander. De rest van de geschreven werken is allemaal van mij wat betreft de gedichten en de vriendschap van een hond. Het gedicht wat ik nu ga voorlezen is dus door Jannie Schijbeler de Jonge. Ik heb het gedicht dus niet geschreven nogmaals, maar ik kan wel helemaal meevoelen met de inhoud. Ik kan me daar helemaal in verplaatsen. Komt-ie. De vriendschap van een hond. De vriendschap van een hond is vriendschap voor het leven, voor een ander. Niet te zien hoeveel een hond kan geven. Want ben je eens verdrietig? Dan kijkt hij je aan, alsof hij zeggen wil, ik zal altijd naast je staan. En als je dan weer vrolijk bent, dan slaat hij met zijn staart en blaft alsof hij zeggen wil, dat hebben we weer geklaard. Zo'n vriendschap is een wonder om te beleven. Zo'n vriendschap kan niemand, nee, geen mens kan zoiets geven. Ik ga nu voordragen het gedicht Lieve Duts. Dit gedicht schreef ik in 1998 na het inslapen van mijn hondje Duts. Als u in het scherm kijkt, ziet u een foto van deze Duts en ik. Lieve Duts, tot je dood mij trouw gebleven, daarom bleef ik bij je tot je laatste uur. Nu is je pijn dan opgeheven. Je was mijn beste vriendje. Dat is de boodschap die ik je nog nastuur. Je vrouwtje. Flip, hier in beeld op de foto, was mijn hondje voor een half jaar toen hij puppy was. Ik had hem dus het eerste half jaar van zijn leven, maar helaas kon ik hem niet handelen en moest ik hem overdragen aan een andere trotse hondenbezitter waar hij het beter zal hebben. Hij was medebaas en daarom heb ik hem aan een andere eigenaar overgedaan. Flip. Nu is Flip dan bij me weg. En dat is uiteindelijk voor beide meer geluk dan pech. Veel geluk, Flip. My gift to you, a smile. I bring a smile to you. That's all I can do. So this smile to you is from who? Remember me as Bina. That's the way, so true. Lach. Want het mag. Met een goed humeur ben je zeker geen zeur. Integendeel, iedereen vindt je dan aardig. En dan ben je ineens benijdenswaardig. Annemiek, ik heb je maar zo kort meegemaakt. En toch heb je me al zo geraakt. Avondrood. Ik kan wel janken, maar ik houd me groot. Want boven me zie ik mooi avondrood. Het is een lekkere temperatuur en niet eens kil. In verwondering sta ik daar en ben heel stil. Ik voel me heel klein worden onder deze grote, prachtige lucht. Ik bewonder hem terwijl ik daar sta en slaak een zucht. Van depressief geraak ik in een bui vol met vuur, want zo krijgt een mens passie voor de natuur. A world without any lies should be a world with only butterflies.
Wat je nu in je scherm ziet is een schilderij van mij uit 1986, wat ik genoemd heb Nobody Told Me 1986 Part 2. Ik heb er een fotogedicht van gemaakt. Ik zou willen ruilen. Ik zou heel graag met je willen ruilen. Ik jouw werk, jouw capaciteiten, jij mijn aan huis gekluisterd zijn en het niet meer kunnen huilen. Altijd maar belemmerd door pijn, maar dan wel zonder werk te zijn. Die vrije tijd is wat je ziet als jij ruilen wilt, maar mijn pijn en beperkingen wil je niet. Een keer op Vaderdag geschreven voor mijn lieve papa. Papa, op deze dag laat ik graag merken dat ik u zo mag. Ik hoop dat ik nog lang van u genieten kan. U bent echt een geweldig fijne man. Wessel van Diepen. Hier ben ik zo blij om. De comeback van Wessel van Diepen. Ride on! Global Dance Chart. Op vrijdagavond bij 538 met Wessel van Diepen. Helemaal mijn type. Een ziekte. Het komt als een indringer in je lijf. Het is zo'n erge ziekte, die kanker. Je hele lichaam van binnen verandert. Verdorie, je was vroeger altijd zo gezond, maar nu kan je dat niet meer zeggen. De kanker snoert je de mond. Een ziekte, het komt als een indringer in je lijf. Dat is een feit, dat staat buiten kijf. En welke ziekte je ook hebt, het is belangrijk dat je je er toch mee redt. Maar door een ziekte de dood in ogen zien? Nee, dan red je je niet langer en is het voor je afgelopen bovendien, helaas. Dan heeft het zo moeten zijn. Rust in de vrede, die mensen zonder je pijn. Inner power. Your biggest power hides inside, and if you smile, there's no hide. Copyright 1998. Ik had het in 93 geschreven, maar in 98 pas laten vastleggen op auteursrecht. Vandaar copyright Bina Jones 1998. Peace, een gedicht van mijn hand van een paar jaar geleden. Peace. To peace, I don't say no. May there be peace wherever you go. It's really not hard to make with that a start. Just open your heart. Een oud gedicht, maar nog van toepassing. In het scherm kunt u meekijken en meelezen. Snowy. Deze week kwam Snowy in mijn leven. Lieverd, wat kom je toch allemaal geven? Je bent welkom, Snowy. Echt. En ons geluk is waar ik nu voor vecht. Dit gedicht schreef ik in 2010. In 2013 sliep Joepie in. Joep, ik raak je nog eens kwijt, geheid. En nee, ik wil je nog niet verliezen, maar ik krijg dat heus nog wel voor me kiezen. Laat ik daarom nu maar extra van je genieten dan, nu. Nu het nog kan. Luister naar
je gevoel. Mijn gevoel zegt nee, en toch laat ik het weer toe. Ik word mijn tekortkoming aan assertiviteitsvermogen zo moe. Moederdag 2015. Mijn moeder is de liefste wereldwijd. Met open armen ontvangt ze me altijd. Zij is er voor mij, ik ben er voor haar. Moeder-dochterliefde voor elkaar. Mam, deze roos is voor jou, omdat ik heel veel van je houd. Een fijne moederdag toegewenst door die dochter van u. U was een fijne moeder, in de toekomst vast ook. En u bent het ook zeker, en dat bevalt me wel, anno nu. Kerstboodschap. De boodschap van de vrede is de boodschap van de kerst. Met genoegen deel ik u mede eens.